Nelly en César, de zonnebloemen Kijk, daar zijn Freddy en Mina. Ze hebben twee zonnebloemen in hun kruiwagen. Op een groot blad ligt Smulrups te snoezen. Nelly en César begroeten hen blij. Hallo Freddy! Dag Mia! Hallo vrienden! Zijn jullie er klaar voor? vraagt Freddy. Tijd voor onze tuinwedstrijd. Ik herhaal nog even de regels, zegt Mina. Jullie planten allebei een zonnebloem. Wie over drie dagen de grootste bloem heeft, wordt koning of koningin van de tuin. Caesar zoekt een mooi plekje in de tuin. Hij graaft er een groot gat en plant zijn zonnebloem. Nelly pakt haar zonne plant haar zonnebloem in een pot. Ze wil niet dat César ziet wat ze doet. Maar César is erg nieuwsgierig. Hij sluipt dichterbij. Krk. Per ongeluk breekt hij een takje van een struik. Nelly begint te lachen. <laughs> César, je zit stiekem te kijken naar wat ik doe. De volgende dag komt Freddy kijken naar de bloemen. Wat vreemd, César houdt zijn bloem met twee handen vast. Wat is er aan de hand, César? Ben je bang dat je zonnebloem wegvliegt? Nee, Freddy, maar, maar kijk... César laat zijn bloem los en meteen gaat haar kopje hangen. Wacht César, ik weet wat je nodig hebt. Freddy loopt haastig weg. Daar komt Bie de bij aangevlogen. Ze wil op de zonnebloem gaan zitten. Nee, Bie, je mag niet op mijn zonnebloem komen, roept César. Hij slaat wild met zijn armen en benen in het rond. Maar hij struikelt en boem! Hij valt op de grond. Op dat moment komt Freddy terug. Alles oké, okay, César? Ja hoor. Wat heb je voor me mee, Freddy? Een hark om je zonnebloem op te laten steunen. Kijk, wauw, de zonnebloem blijft mooi rechtop staan. César hoeft ze niet meer vast te houden. De volgende ochtend brengt Mia een bezoekje aan Nelly. Nelly geeft haar zonnebloem water. Dat is vreemd, zegt Mina, verbaasd. De zonnebloem is naar de andere kant gedraaid. Jep, Mina. In zonnebloem hoor je zon en bloem. Deze bloem zoekt altijd de zon op. Zullen we eens bij César gaan kijken? Ik ben er zeker van dat zijn bloem ook naar de zon is gedraaid. Nelly en Mina komen aan bij Freddy en César. Freddy vertelt dat over het magische recept van zijn opa dat planten doet groeien. Magisch? vraagt Nelly. Wat gebruikte hij dan? Spinnenpoten, rattenstaarten, slakkerschuim? Uh, ik weet het niet, zegt Freddy. Dat heeft hij me nooit verteld. Het was een geheim. Oh, ik weet het, roept Cesar en hij rent naar huis. In de keuken trekt Cesar de koelkast open. Hiervan groeit mijn bloem tot aan de zon, zegt hij opgewekt, terwijl hij zijn gieter vult. Cesar loopt terug naar zijn vrienden in de tuin. Dit heeft mijn zonnebloem nodig, roept hij. Soep, heel veel soep. Pff, Nelly proest het uit. Maar César toch. Soep doet bloemen niet groeien. César kijkt naar zijn zonnebloem die er slapjes bij hangt. Pff, je hebt gelijk, Nelly. Mijn bloem zal nooit winnen, zegt hij verdrietig. Arme César, hij is zo verdrietig. Nelly wil hem vrolijk maken. Ze zoekt Mina en Freddy op. Ik vind het echt jammer dat César zijn bloem niet goed groeit, dus heb ik een plan bedacht. Doen jullie mee? Mina en Freddy luisteren aandachtig naar Nelly's plan. Het is nacht. Terwijl César ligt te slapen, staan Nelly, Freddy en Mina in de tuin. Met een schop. Tijd voor ons plan, fluistert Nelly. Heel stil gaan ze aan het werk. Ze trekken de zonnebloem van César uit en vervangen hem door een nieuwe, sterke zonnebloem. Klaar, zegt Nelly vrolijk. César wordt plots gewekt door het geschitter van een trompet. Hij hoort de stem van Freddy in de tuin. Vrienden, het is de derde dag. De eerste prijs gaat naar César met zijn reuze zonnebloem. César springt uit zijn bed en haast zich naar buiten. Wat? Heb ik gewonnen? Maar, maar het kan toch niet? César kan zijn ogen niet geloven. Maar, maar, maar dat is magisch, zegt hij terwijl hij naar de prachtige zonnebloem kijkt. Nee, zegt Nelly. Dat komt door jouw soep. Bravo, César. Je bent de koning van de tuin. César kijkt eens naar Nelly, dan naar Freddy en dan naar Mina. Zeg eens. Is dit misschien een grapje? Ja, geeft Freddy een toe. We hebben een beetje vals gespeeld voor jou. We hebben je zonnebloem vervangen door een andere. César is ontroerd. Ah, oh, Dat is lief. Maar eigenlijk heeft Nelly gewonnen. Nee, César, jij bent de winnaar. Nee, hey, Nelly, jij. Yeah. Daar komt Biede Bij weer aangevlogen. Ze landt netjes op de zonnebloem. Gesproken schrikt César achteruit en boem, hij valt weer op de grond. César staat lachend recht. <laughs> ik heb me zelfs geen pijn gedaan. Jij bent de koning van het vallen, lacht Nelly. En weet je wat ik vind, zegt Nelly? Dat bieden bij de koningin van de tuin.